Deze videoclip is al jaren oud. Toen er in Nederland nog 15 miljoen mensen woonden. 15 miljoen mensen op een hele kleine stukje aarde. Maar dat zijn er nu dus heel wat meer. 18 miljoen. U laat je in hun waarde. Rekenaars in dit gebouw van organisatie het CBS schatten dat precies vandaag de 18 miljoenste inwoner in Nederland woont. We weten niet exact welke persoon die omslag van naar de 18 miljoen maakt. We weten wel dat het vandaag gebeurt. Met z'n allen op het strand, beschuit bij het ontbijt. Het tellen van het aantal inwoners van Nederland is een hele klus. Rekenaars hebben onder andere gekeken naar hoeveel mensen er nu officieel in alle dorpen en steden van Nederland wonen. En ze ontdekten nog meer dingen. De bevolking is gegroeid tot 18 miljoen, doordat er veel mensen uit andere landen in Nederland zijn gaan wonen. Bijvoorbeeld vluchtelingen uit onveilige landen zoals Oekraïne en Syrië. Ook is de bevolking gegroeid door mensen die hier komen werken, uit Polen bijvoorbeeld. En er zijn veel studenten bijgekomen uit andere landen die in Nederland een opleiding volgen. Toch zijn de meeste mensen die nu in Nederland wonen hier geboren. Lelystad in Flevoland is een van de plekken waar de afgelopen jaren veel mensen bijkwamen. Het is vaak moeilijk voor hen om een huisarts te vinden. Er zijn er te weinig voor zoveel mensen. We zijn al maanden op zoek en ik heb ook gebeld naar verschillende huisartsenpraktijken. Of ik op de wachtlijst zou mogen dan in ieder geval, was ook niet mogelijk. Doordat de bevolking zo groeit, zijn er ook meer woningen in Nederland nodig. Ik denk dat dat al overal wel een probleem is in Nederland. Dat ook wel gezien wordt, hè, dat je nergens nog een woning kan krijgen normaal als student of als jong persoon überhaupt. Toch zijn er volgens de onderzoekers ook plekken waar het juist minder druk is geworden. Zoals Groningen, de Achterhoek en Zuid-Limburg. Daar leven dus veel minder mensen.